Hallo en hartelijk welkom bij aflevering 6 van Camper TV in actie. We zijn in Spanje, in het plaatsje El Rocío. Deze aflevering beginnen we met een excursie. We gaan op een heel bijzondere manier het nationale park Coto Doñana verkennen. Het Nationale Park Doñana staat bekend als een van de mooiste nationale parken van Spanje. Juist in deze periode kun je hier veel trekvogels, waaronder flamingo's, spotten. Halverwege zijn we gestopt voor koffie en voor vogelsporten. En dit is prachtig, want we hebben al kraanvogels gezien. Flamingo's hebben we gezien. En vogels waar ik de naam niet van weet. Maar het is gewoon heel mooi om te zien. Het is echt een aanrader hoor. Als je hier bent, dan moet je niet alleen het stadje even bekijken. Maar ook een excursie maken om hier het natuurpark in te gaan. Trouwens, je moet niks natuurlijk. Het is gewoon een tip. Het is inmiddels 12:30 geworden, dus tijd om te gaan eten. Het is heerlijk weer, dus we gaan lekker buiten eten. We hebben een stroom van 10 ampère op deze camping, dus we kunnen lekker gebruik maken van onze elektrische pan. We eten macaroni vandaag en dat betekent vooral heel veel snijwerk voor Wilma. Vanmiddag hebben we weer een vrije middag en daar gaan we lekker van genieten. Het is mooi weer, dus we gaan lekker in de zon zitten. Een vrije dag vandaag en iedereen vult hem weer in zoals hij zelf wil. Wij gaan even de camping aan jullie laten zien. En dan gaan we naar El Rocío en dat is op loopafstand. Het is een beetje wisselend bewolkt, dus ik heb nu mijn vestje uit. Maar gezien de wolken doe ik hem toch maar even aan. Ik kan hem tenslotte zo weer omknopen als ik het te warm krijg. Zo, klaar, we kunnen. Het zijn allemaal laantjes waar we staan en de camping staat best wel vol. Dat komt natuurlijk ook omdat er een aantal groepen zijn.
Maar dan nog staat hij verrassend vol. En net als in het stadje El Rocío is het hier ook allemaal zand. Hier staat onze hele groep op de rij. Zowel aan deze kant als aan de andere kant. We lopen nu even richting het sanitair gebouw. Herenafdeling. De afdeling om af te wassen en gewoon te wassen. En hier de damesafdeling. Dit is het deel voor de passanten. En dat merken we ook wel, want 's morgens gaan er echt heel veel weg. En in de loop van de dag worden de plekken weer gevuld. En die kant van de camping zijn de verhuuraccommodaties. De camping is best wel compleet, want er is een kinderspeelplaats. Er is een gebouwtje waar activiteiten gehouden worden. Er is een huurde boelbaan. Er is een zwembad. Het zwembad is nu nog dicht, maar ja, dat kan ik me ook wel voorstellen. Want daar is de temperatuur nu ook nog niet echt naar. Ja, en ik zei net al, hè, het is een beetje wisselend bewolkt. Vandaar nu ook weer nu mijn vest aan, want het is een graad of 14, 15 hooguit. Het kan net met blote benen. Maar het moet ook niet veel kouder gaan worden. We lopen nog niet eens in de stad. En hier zie je al paarden en wagen. En daar staat El Rocío natuurlijk heel erg onbekend. Nou, het stadje is echt dichtbij. Want dit is het eind van de camping. Als je die kant op kijkt, dan zie je het stadje al. De bedevaartsplaats El Rocío is het hele jaar door een rustig, slaperig plaatsje. Met enkele bars, restaurants en hotels. Maar elk jaar met Pinksteren ondergaat dit dorp een totale metamorfose. Tijdens het grootste religieuze festival van Spanje, Romerío del Rocío, komen hier 1 miljoen pelgrims te voet of met paarden en versierde karren tezamen voor 2 dagen feest om de heilige Maria aan te raken. We lopen hier in de hoofdstraat van El Rocío. En eigenlijk is het best wel druk vergeleken bij de vorige keer dat we hier waren. Dit soort tafeltjes zie je best wel veel. En waar is dat nou voor bedoeld? Nou, je kan hier zo met je paard aanschuiven. Hier wordt je glas drinken neergezet. Je hoeft niet eens van je paard af te stappen. Cascabel, cascabel, cascabel. Como la serpiente. Caña hueca. La niña vestía de flamenca. Dat is toch ook wat? Vallen we zomaar midden in een bruiloft? Wat zijn die meiden allemaal mooi gekleed, hè? Erg leuk om te zien. Dan zijn er toch zomaar een aantal mannen met onze camper aan het boren. Want dat is het geval. Erik doet de deur open. En ja hoor, heeft hij hem in zijn handen. Kijk, en daar staat hij wel.
Ja, en aangezien we toch nog wel een paar dagen op stap willen, moet het even gemaakt worden. En dat is wel fijn als je een groep handige mannen hebt. Nou, de grote verrassing, kijken of nu de deur nog weer dicht wil. Maar ik heb er alle vertrouwen in. Kijk. Geweldig. Heren, hartstikke bedankt. Wat ben ik blij dat die deur er weer in zit. En jij ook, hè? Ja, absoluut. Ja, want ik zei wel, we willen nog een paar uitstapjes maken. Maar we gaan natuurlijk ook nog terug naar huis. En dan is het wel heel fijn dat je weet dat die deur er niet uit kan vallen. Dat zal je maar gebeuren terwijl je aan het rijden bent, dat die deur eruit valt. Nou, hè? Moet er niet aan denken. Nu zijn we wandeling aan het maken. Vanuit de camping zijn we naar het informatiepunt gelopen over het Nationale Park. En dat was al heel erg mooi. We gaan even een appeltje eten en dan gaan we weer verder. Ja, en we gaan deze aflevering niet helemaal laten zien, deze wandeling bedoel ik. Anders komen we gewoon tijd tekort. Maar we wilden hem wel even benoemen, want het is een prachtige wandeling. Prima te doen vanaf de camping. 7,5 kilometer totaal wordt het. Dus ja, mooi. We zijn weer bijna terug in El Rocío. Het was een prachtige wandeling. We hebben toch iets meer beelden gemaakt dan we aanvankelijk van plan waren. Maar het is gewoon te mooi om niet te laten zien. Zo ziet El Rocío eruit op een zondag. Wilma die zei wel zo mooi, het is hier bijna het hele jaar uitgestorven. Maar dat geldt dus niet voor de weekenden. We gaan nu even de Hermitage inlopen. En het is misschien niet de meest handige dag om dit te doen. Vanwege de zondag. Maar we willen het toch even laten zien. Want hier worden heel veel kaarsen gebrand. Ja. En hier zien we de replica van de Maagd Maria. Dit is wel een heel bijzonder schouwspel. De mensen die gaan met een kaars, die brandt nog niet, dan gaan ze eerst dus die replica van de Maagd Maria aanraken. Dan steken ze de kaars aan en dan wordt die daar neergezet. Nou, als je daar binnen bent, het is één grote walm van paraffine. Dus er zit een grote afzuiger in, dat wel, maar... Ja, het helpt niet veel. Je helpt niet veel, nee. Dit is echt Fatima keer 10 ongeveer. Ja. Ja, heel bijzonder om te zien. Ja, heel apart. Goed, we gaan terug naar de camping. Dit was het einde van onze wandeltocht. En ja, was prachtig, hè? Ja, het was heel erg mooi om te doen. Vandaag is het excursiedag. We gaan met de bus naar Sevilla. Goedemorgen, welkom. Mijn naam is Giel Rutte. En die brug is interessant. Het is een piloon van 140 meter lang. En de architect van dit gebouw, die heette, ik zal hem alleen even noemen, Aníbal González. Aníbal González.
Zo, heerlijk gegeten. En nu hebben we nog een paar uur voor onszelf. En we gaan nu even beter bekijken van wat we net al gezien hebben met een stadsgids. En dat was heel leuk hoor. We hebben eerst een stukje door de stad gereden. Hebben we vanuit de bus van alles en nog wat gezien. Daarna hebben we een stadswandeling gemaakt. De gids die kon ons echt heel veel vertellen. En wat ik al zei, nu gaan we nog even een paar dingen wat beter bekijken. Nou, gracias. Aan alle kanten word je gevraagd of je een ritje met de koets wil maken. Dit is natuurlijk wel heel erg leuk, maar dat gaan we toch maar niet doen. Ik vind de voet leuker. De gids vertelde ons wel dat het 45 euro per koets kost en je mag er met maximaal 4 personen in. De reis begint aardig op te schieten. Hij loopt eigenlijk al op zijn eind, want na vandaag hebben we nog 1 excursie en dan zit het erop. Hier is de ingang voor degene die niet online tickets heeft gekocht. Volgens mij kun je zo doorlopen. Ik ga eens even kijken. Je kan echt gewoon doorlopen. Ja, dan zie ik het voordeel van online tickets niet in. Ja, je bent een euro goedkoper uit per persoon. Nee, je staat ook niet zo lang in de rij. Is misschien nog wel een leuk weetje. Deze windvaan, die heeft boven op de toren gestaan, die je van hieraf niet kan zien trouwens. Maar dat is een replica, want die is er neergezet omdat de andere windvaan gerestaureerd werd. En als je hier naar binnen gaat, direct om de hoek, is het graf van Christopher Columbus. Tenminste, een deel van hem ligt hier. Want er wordt beweerd dat op 13 plaatsen overblijfselen van hem liggen. En er is een heel flauw grapje over. Er wordt gezegd dat zijn restanten meer gereisd hebben als hij zelf. Jeetje, wat een korte rij voor mensen die geen kaartje hebben. Daar gaan we gebruik van maken. Wij gaan naar binnen. Gracias. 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 Dit is toch wel een hele bijzondere tombe waar Christopher Columbus in ligt. Dat was een bijzondere ervaring om naar boven te komen. Het waren alleen maar schuine hellingen. En de laatste 10 treden, dat was echt een trap. En nu zijn we boven. Ja, wat vind ik ervan? Het is heel, heel druk. Er zijn ontzettend veel mensen. Maar we hebben wel een heel mooi zicht over de stad. En de klokken die boven ons hangen. Ja, er is een einde gekomen aan ons bezoek aan Sevilla. Een prachtige stad en Wilma zei het al, er is hier zoveel te zien, dat ga je echt niet redden in een dag. Nee. Maar toch, we hebben een heleboel gezien en ik weet bijna wel zeker dat we hier nog een keertje terug gaan komen om de rest te zien. Nou, het laatste plaatje wat we aan jullie laten zien, dat is achter ons de Torre del Oro. Toren van goud. En die schijnt vroeger inderdaad bedekt te zijn geweest met allemaal gouden plaatjes. Lijkt me een prachtige afsluiting. We gaan in de bus. En we gaan terug naar de camping. Ik ben op weg naar Leen en Ali. In aflevering 1 heb ik ze gevraagd, wat zijn jullie verwachtingen van de groepsreis? Dat hebben jullie vast wel gezien. Nu zijn we bezig met aflevering 6 en ik ga eens vragen of hun verwachtingen zijn uitgekomen.
We hebben genoten, we hadden een heerlijke groep. Ja, en de meeste keren prachtig weer. Ja, wat willen mensen nog meer? Ja, want ja, jij was echt uit op mooi weer. Echt, ja, nou ja, mooi weer. En nou ja, goed, de groep moet je altijd maar afwachten. Maar het was gewoon een hele leuke groep. We gaan leuk met elkaar om. En het enige nadeel was bij ons dat we de fietsen niet bij ons hadden. Ja, dat was jullie enige tegenvaller, Leen? Ja, dat was eigenlijk de enige tegenvaller. Ik zeg van, daar was ik na een halve week was ik daar al achter. Ik zeg, verdorie, had ik ze nou toch maar meegenomen. Maar ja, dan ben je een beetje benauwd als je weggaat, weet je wel. Dus ja, als er onderweg wat mee gebeurt of het wordt eraf gestolen of noem maar op, te veel. Je hebt eigenlijk iets te veel gedacht aan ik, de nadelen. Dat heb je altijd, dat hoor. Dat heb ik altijd, hoor. Dat heb ik met alles, heb ik met mijn werk ook. Dus dat, ik denk altijd veel te diep over alles na. Ja. En, maar ik denk dat dat na deze reis wel wat minder is geworden. Dat idee heb ik wel, dat je wel makkelijker met alles omgaat. Ja, want ik heb begrepen, dit was jullie eerste reis met de camper in het buitenland. Ja. Ja. Wij dachten bij de eerste vraag, bij de eerste aflevering, dat het jullie eerste reis met, naar het buitenland was. Maar je bedoelde met je eerste reis met de camper. Met de camper, ja. Ja. Het was niet, wij zijn zelf wel naar het buitenland geweest, maar niet met de camper. De camper kwam echt voor het eerst over de grens. Dus, leuk. Ja. En is deze reis voor jullie een voorbode van te zeggen van, wij gaan nog eens een keer met een groepsreis mee? Nou ja, die kans bestaat wel, maar je weet nu ook wat meer hoe dat alles werkt. Ook met de toll badge en al dat soort dingen. En ja, misschien dat je toch wat meer zelf gaat ondernemen. Dus, maar een groepsreis, ik zeg ik denk dat hij er zeker nog wel in zit, ja. De groepsreis een keer. Ja, ja. Ja. We hadden ook een hele leuke reisleiding en ja, het was gewoon, het was eigenlijk prima, goed, perfect. Nou. Alleen nou. De ene camping was wat minder dan de andere, maar ja, dat blijf je houden. Ja, dus. Maar het is toch je eigen beetje aanpassen aan de omstandigheden. Ja, dat maakt sowieso. Niet uit waar je staat, het maakt niet uit waarvoor weer dat is. Nee. Maar wij komen er altijd wel uit hoor. Ja. Lukt altijd. Bent goed samen. Ja hoor. Ja. Hadden we nooit gedacht van te horen. Nee. Nee, maar het is echt buitengewoon goed bevallen. Echt waar. Vandaag is het de dag van Andalusië. Dat betekent een feestdag en een vrije dag voor veel Spanjaarden. Maar ook voor ons is het een vrije dag. En dit is de laatste vrije dag tijdens onze groepsreis. Ook is het onze laatste dag in El Rocío, want morgen gaan we weer rijden.
We gaan aansluiten bij de wachtrij voor het bezoek aan de Mesquita. Volgens onze gids is het vandaag een rustige dag. Nou, ik ben heel benieuwd hoe het er dan uitziet als het druk is. De Mesquita is dé kathedraal van Córdoba. Het historische centrum van de stad met de kathedraal staat op de werelderfgoedlijst van de UNESCO. Mesquita is Spaans voor moskee. Hiermee wordt verwezen naar de functie van het gebouw voor de Reconquista, voordat het een kathedraal werd. Dat was het dan. Dit was de laatste keer dat we met deze groep bij elkaar zaten. Lekker gegeten. Ja. En in de afgelopen 6 afleveringen hebben we jullie dus laten zien wat wij ervan vonden. En wat is jou nou het meeste bijgebleven van deze reis? Ja, eigenlijk zijn er wel wat meer dingen bijgebleven. Het is de gezelligheid van de groep. Maar ook dat je alleen dingen kan gaan doen. En dat zag je ook tijdens de reis. Er waren mensen die heel veel alleen deden. Er waren mensen die gewoon gezellig bij elkaar waren. Er waren mensen die echt alle activiteiten meegemaakt hebben. Dus het is gewoon heel divers. Je kan gewoon je gang gaan en uit zo'n reis pakken wat je zelf leuk vindt. En wat mij eigenlijk ook wel bijgebleven is, en dat zal jou ook bijgebleven zijn, is toch wel het gemak van de camping. Ja, absoluut. Je kunt lekker douchen, je hebt stroom, nou, alle voorzieningen bij de hand. Dus, er is een plekje voor je. Ja, dus een heleboel positieve dingen. Maar, nou komt natuurlijk de grote vraag. Gaan wij dit nog een keer doen? Is het leuk genoeg om zo'n groepsreis nog een keer mee te gaan maken? Nou, we kunnen heel kort zijn. Het antwoord is ja. We gaan nog een keer een groepsreis meemaken. En dat gaat een hele andere reis worden naar een hele andere bestemming. Ja. En wat moet je doen? Ja, je kan het bijna wel raden, maar we gaan het echt nog niet verklappen. Dus je weet het, hè? Abonneren als je dat nog niet gedaan hebt. Duimpje geven als je het leuk vond. En ons gewoon lekker blijven volgen. Bedankt voor het kijken, ook namens mij. Leuk dat jullie ons gevolgd hebben en ik hoop dat jullie deze serie ook leuk vonden. En dan tot heel gauw bij Camper TV, want volgende week is het natuurlijk gewoon weer Erik en Wilma op reis, zonder groep. Bedankt voor het kijken, ook namens mij. Doei! Doei.